elke dag in het ziekenhuis geraken voor de radiotherapie. Ik wist echt niet hoe ik dat zou moeten doen. Ik was in die periode nog heel moe. Mijn concentratie was ook nog niet zo goed. Om echt auto te rijden was dat echt wel een beetje gevaarlijk. Dus ik dacht dat ik bij de mutualiteit moest gaan aankloppen voor ziekenvervoer te regelen. Maar dat voelde heel niet zo fijn. Dan voelde u echt wel een invalide. Tot een vriendin mij zei van Vero, maak gewoon een doodle aan. Je gaat dat zien, dat gaat heel snel gevuld worden. Mensen om je heen willen echt iets voor je betekenen, willen iets kunnen doen. Dus als je die hen de kans geeft om er voor je te zijn, gaan ze die dan meteen pakken. Dus ik dacht, oké, ik maak de doodle aan en ik zal zien wie dat er reageert. En op de andere dagen zal ik wel doorbijten. Dus ik maakte de doodle aan en uiteindelijk hebben zoveel mensen op gereageerd dat ik nog dagen extra erbij moest zitten. Dus dat heeft veel langer geduurd. En zo was er eigenlijk elke dag iemand die mij kwam ophalen, terugbrengen van het ziekenhuis. Die kwam koken, die bleef slapen. Dat was gewoon echt een super fijne ervaring. Dat was voor mij echt een lovebombing. Iedereen die er zo voor je staat, ook al was dat iets kleins voor hen, van gewoon mij komen brengen en terughalen, komen koken of zo. Voor mij betekende dat gewoon veel meer dan dat. Ik voelde mij echt gedragen. Ik voelde dat ik er niet alleen voor stond. Dus ik hoop dat ze weten dat ze altijd op mij mogen steunen als er iets is. Dat ik heel, heel graag iets terug zou willen kunnen doen.